Burgum wie dit weekend voor 1 dag omdoopt tot een wier kunstdorp. Als ik dichtbij kom, begrijp ik dan, krijg ik een krijg een hele dunne lijn. Is het belangrijk dat er zulke soort dagen binnen? Ja, natuurlijk is dat belangrijk. Wij hebben, dat krijg ik al verteld, een hele technische revolutie hebben we gehad met auto's en fabrieken en weet ik wat al. En we hebben eigenlijk een beetje het geestelijke, het spirituele in de mensen hebben we eigenlijk een beetje verwaarlozen. En als je schildert en je bent creatief bezig, dan denk je net aan het meidje van geweren en kanonnen. Lip? Wat is hier ooit te beleven in Burgum? Nou, er is een hele brette te beleven, want er is de kunstmerken die is in het centrum van Burgum. Dat is die 50 kramen. Vakwerk zelf is even. Er is voor de band een grote tafel weer hartstikke mooi teken. Je kennen op stienties. Ja, en hier op de Molkfabriek natuurlijk is van alles en nog wat te doen. Waar ik de meesten zelf gewoon aan het werk moeten. Net alleen een machine, maar zelf even actie. Wat doet dat eigenlijk met mensen? Nou, emoties, googelen, fantasie, creaties, meidje, creativiteit, inspiratie. Ja, dat van alles. Hoe belangrijk is kunst? Heel erg belangrijk. Ik vind dat er te veel wordt bezuinigd op kunst, maar ook op cultuur. Daar wordt gewoon te veel geld wegbezuinigd. En dat vind ik doodzonde. Het betekent niets, maar toch betekent het iets, want er staat wat op. Ik kan alleen niet benoemen wat het is, maar als je de moeite neemt om ze te gaan bekijken, om je erin te verdiepen, dan gaat er waarschijnlijk een wereld voor je open. Een wereld in je brein waarvan je zelfs geen weet had dat het bestond.